We gaan eventjes aan die boom gaan staan. Oké. Ja. Oké, we zitten dus in Sluis. Je ziet het al, Sluis ligt hier dus heel strategisch, dicht bij de zee, dicht bij Brugge, dicht bij Gent. Het verhaal begint in 1135. Dat is a long time ago. Is er een gigantische storm. En in die storm wordt dus een zeearm geslagen, die van Sluis passeert tot in Brugge. Jullie zijn bekend met Brugge, min of meer. Brugge was de tweede grootste stad van Vlaanderen in de middeleeuwen. En het was een havenstad. Dus de zee ging rechtstreeks tot in Brugge, eigenlijk tot in Damme, het voorstadje van Brugge. En Brugge was dus een van de grote handelssteden, een van de grootste handelssteden dus ter wereld. Maar die zwingeul, die verzandde. En de karvelen die eerst tot bijna in Brugge kwamen, die moesten overgeladen worden op kleine barges. En die zeearm, het Zwin, die verzandde meer en meer. Tussen dus Brugge en de zee waren een aantal haventjes, maar die verzanden meer en meer, totdat we bij Sluis kwamen. Sluis ligt in een bocht en de haven van Sluis is altijd open geweest. Om een voorbeeld te geven, in de jaren 1400 passeerden er via Sluis naar Brugge 700 schepen per dag. Per dag, 700 schepen per dag. Dat is gigantisch, om aan te tonen hoe belangrijk dat Sluis dus was. De graaf van Vlaanderen die beslist om Sluis stadsrechten te geven. Altijd een beetje een economisch en politiek verhaal. Brugge werd een heel sterke stad en die legden hun eigen wil op. En verdeel en heers, zei de graaf van Vlaanderen, en hij gaf aan andere stadjes ook stadsrechten. Dus dat betekent dat ze dus mochten de muur omwallen, dat ze mochten dus rechtspraak uitoefenen, dat ze konden dus ook taksen heffen, belastingen. Dat is heel belangrijk. De Sluis krijgt in 1290 van de graaf van Vlaanderen, gewijde van Dampierre, krijgt dus stadsrechten. In principe was het niet Sluis, maar het was het stadje Lammenvliet. En Sluis was een klein dorpje naast Lammenvliet, maar Sluis werd belangrijker. En zodoende dus spreken we over de stad Sluis. Eigenlijk sprak men over l'Écluse, het Franse woord voor sluis. Want op vele kaarten zie je dus l'Écluse en zie je dus niet Sluis staan. Sluis wordt een belangrijke handelsstad onder de graven van Vlaanderen. En Sluis wordt nog veel belangrijker onder de hertogen van Bourgondië tussen 1400 en 1500. In die zin dat Philips de Goede die trouwt in Sluis. Dat is heel belangrijk, dat is een eer die de stad krijgt als de hertog van Bourgondië trouwt in Sluis. En Karel de Stoute die heeft zich verloofd in Sluis. Zijn verloofde Margaretha van York is in de haven van Sluis toegekomen vanuit Engeland. Die is later getrouwd in Damme, om aan te tonen dat Sluis dus een hele belangrijke stad was in de middeleeuwen. En hoe kunnen we ook zien dat Sluis een belangrijke stad was? Door de trots van Sluis die u hier voor u ziet. Het Belfort. In het mooi Nederlands zegt men het Belfort. Maar het is dus wel degelijk een Belfort. Het schijnt het enige Belfort te zijn in Nederland. Boze tongen beweren dat er nog een staat in Zutphen. Moet ik nog eventjes nazien. Wat is een Belfort? Hier is dat een stadhuis, maar oorspronkelijk is een Belfort geen stadhuis. We kijken naar Brugge, we kijken naar Gent, naar Kortrijk, naar Frans-Vlaanderen. Wat is een Belfort? Dat is één toren met daaronder een markthal. Punt aan de lijn. In Brugge heb je dus op de markt het Belfort, het stadhuis staat een paar straten verder. Dus een toren. En wat moet die toren doen? Die moet de macht van de lokale handelaars tonen. Meneer Pastoor, die had zijn kerk. De graaf, die had zijn kasteel, ook in Sluis. En de opkomende handelaars en de ambachten, Verenigde Helden, wilden hun macht tonen. Hoe doe je dat? Door een gigantische toren te bouwen. Hier eentje van 35 meter hoog. En daaronder een marktplaats, uiteraard. Het moet opbrengen. Hè. In die toren
En die marktplaatsen worden dus in de archieven van de stad bewaard. Er wordt munitie bewaard, is er ook een gevangenis, maar vooral een toren met een signaalfunctie. Daar zit dus een carillon in, een klokkenspel en die moet dus feesten aankondigen, onheil aankondigen enzovoort. Later is dat het stadhuis geworden van Sluis, oorspronkelijk niet.